Een nieuwe manier om drugschemicaliën te lozen in de bossen bij Berg op Zoom. Een goed verborgen put die desondanks werd gevonden door boswachter Erik de Jonge. Omdat de plek zo goed gecamoufleerd was, viel het niemand op. Het chemisch afval werd gewoon zo in de put gegooid en daarin bleef een dikke drap achter terwijl de rest in de grond zakte. Met alle gevolgen voor de natuur van dien. De bodem zal waarschijnlijk gesaneerd moeten worden. Ze waren eigenlijk al heel lang bang voor dat dit zou gaan gebeuren. Want aan de ene kant zijn er meer drugslabs, maar er is minder drugsafval. Dus het spul moet ergens blijven, dat bijtende, dat giftige afval. En dat dumpen ze dus gewoon hier in dit soort putten in het bos. Of het een incident is, ja, dat is de vraag. Dat moet onderzoek uiteindelijk uitwijzen. Maar ja, de natuur heeft het nakijken. Hoeveel er de grond in is gegaan is niet duidelijk. De grond moet worden afgegraven om daarachter te komen. Nou, je ziet hier een beetje een ingedikte prut liggen. En dat is de drap die in drugsafval zit. Dus het vocht is weggelopen, de bodem in. Dit is een hele droge zandkop, dus dat gaat meteen de bodem in. En de prut blijft achter. En dit is een hele dikke laag prut. En daardoor denken we dat er ook veel drugsafval ingeloosd is. En ook over een langere periode. Maar goed, dat weten we nog niet precies. En ja, we beginnen pas net met meten en saneren, dus dat is nog een verrassing. Hoewel het dus nog niet duidelijk is hoe groot de schade aan de natuur is, de boswachter vreest het ergste. Ze zijn net begonnen met meten en ik ben daar heel erg van geschrokken, want ze meten hier zware chemicaliën, maar ook 10, 20 meter verderop. En daardoor ben ik heel bang dat het hier breed verspreid zit en dat we hier met een enorme grote sanering en kostenpost zitten. Loopt het grondwater nog gevaar? Mogelijk, dat weten we nog niet. Nou, zijn ze nu een pijlbuis voor aan het slaan om te kijken. En dat maakt deze dumping en al de drugsdumping eigenlijk ook meteen zo gemeen. Er wordt hier ook drinkwater gewonnen. Het kan dus zomaar zijn dat dat ook in drinkwater beland is. Dus behalve in de natuur, mogelijk ook in het drinkwater waar we allemaal van drinken.